Na jaren van crisis liep het erop dat wenwinkels weer goede zaken doggen. Zo wie het joort bij de Wenboulevard in Wolvergeer smoordrok. Ja, wij zouden nooit een eindje rennen, maar het weer wat koud. Maar wij moeten dan bijna huiswollen in de keuken. Zo dan gaan we hier eens even heen joort. Goed 6000 mensen komen op deze tweede crisis naar de wenwinkels in Wolvergeer. Dat skeert het gemiddeld maar 20% van de klanten wat op een dag is joort. En als die andere 80% die net van doel is om wat te kopen, die doen hier altijd weer ideeën op voor weer wat moois in je huis. Dus voor iedereen is hier van harte welkom. En het is maar goed dat alle mensen jood net kopen, want dan kunnen wij het lang en lang net aan. De crisis is voorbij. Personeel mat vol aan de bak joort en ook de rest van de crisis-vakantie. Nou, soms wel dubbel natuurlijk, hè? Want je laat je familie en je gezin laat je thuis. Maar aan de andere kant is het hier ook wel heel gezellig. Kijk, klanten zijn in een goede stemming. Hè? Waarderen het eigenlijk ook wel dat je open bent. Dus wat dat betreft is het best wel heel gezellig. Doet u dat vaker op tweede kerstdag naar de Woonboulevard? Nee. Maar we hadden nou zoiets. We hebben een vrije dag en we gaan kinderen op visite gehad gisteren, de eerste kerstdag. En we gaan er nu vandoor met z'n tweetjes. Heeft u wat op het oog? Ja. Niet hebben. Dat wordt hem. Nou, dat weet ik nog niet. Ik moet er nog iets bij hebben. Dus als we dat er ook eens in hetzelfde houden, dan is het leuk. Goeie bank, of niet? Ja, dat is een uitstekende bank. Ja. Waarom zit ik hier ook, hè? Ja, neemt u hem mee naar huis of niet? Nee, dat is te ver.